Mensen die hier aanwezig zijn en natuurlijk ook voor alle mensen die thuis via de livestream meekijken. We zijn hier vandaag te gast bij de Nieuwe Heuvel in Lunteren. Prachtig weer erbij, bak ligt er mooi bij. Een hele drukke week deze week met KFPS-activiteiten. Vandaag keur ik de paarden met mijn collega Wil Thijssen. We hebben maar liefst 26 opnames en daarnaast nog een vijftal stemmerries en een kroonmerrie. Nummer 15 en nummer 23 zijn afwezig. De paarden worden net als de voorgaande keer geriederd vlak voordat ze de baan en gemeten vlak voordat ze de baan ingaan. En we wensen jullie veel kijkplezier. For our viewers from abroad, very warm welcome at the inspection at location at the Nieuwe Heuvel stables. We have 26 volbook mares for acceptance in the studbook and also 5 star mares and a crown mare. Numbers 15 and number 23 are absent. And we hope you enjoy the live stream today. Wachten. Nog, niet trekken. Ja, dames en heren, hierbij de uitslag van catalogus nummer 1. Een 6-jarige veulenboekmerrie. Merrie met een edelhoofd en veel behang, dus ruim voldoende rasuitstraling. Merrie die in de bouw wat opwaarts gebouwd zou mogen zijn, ook een wat lange voorbeen zou mogen hebben. Het kruis zou wat minder hellend mogen, wel voldoende lang gelijnd. We hebben een bemerking op de voorbeenstand. De kwaliteit van het beenwerk is goed. De stap is actief en heeft voldoende ruimte. In draf zouden we graag zien dat de merrie meer ruggebruik toonde, meer in verbinding zou lopen. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. The result in English. This mare, number 1, is accepted in the studbook with a 3rd premium.
Rustig. Stapje Jeroen. Hierheen Jeroen. Even doorstappen. Oh, braaf, koppie. Super warm. Ja, dames en heren, hierbij de uitslag van catalogus nummer 2, Doutzen van het Jaagpad. Een merrie die ruim voldoende rasuitstraling heeft, veel expressie in het hoofd heeft. Merrie die wat bouw betreft wat correcter zou zijn, zou wat sterker in de verbinding mogen zijn, wat sterker in de rug. Ook het kruis kan minder hellend. Merrie beschikt over heel droog beenwerk. Voorbeenstand zou iets correcter mogen. De stap was in eerste instantie wat terughoudend. Als ze wat meer over de rug stapt, dan sluit de stap voldoende aan en is voldoende ruim. In draf waardeert deze merrie zich op. Draf is erg lichtvoetig met veel afdruk en tact. En dat maakt dat deze merrie opgenomen wordt in het stamboek en ster wordt verklaard met een tweede premie. Number 2 is accepted in the studbook and declared star with a second premium.
Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 3. Een merrie met heel veel rasuitstraling, edelhoofd, een fraaie halsvorm. Een lang gelijnde merrie met een mooie belijning. Opvallend is ook het lange voorbeen, wat maakt dat de merrie een horizontale romprichting heeft. Merrie beschikt over droog beenwerk en correct gesteld beenwerk. Merrie die stapt met veel veer en ruimte. In draf heeft ze ook veel ruimte, toont voldoende houding. Achterbeen zou misschien een fractie sneller onder de massa geplaatst mogen worden. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een eerste premie. The result of number 3. She is accepted in the studbook and declared star with the first premium.
Hierbij de uitslag van catalogus nummer 4. Merrie met een aansprekende merrie met veel rasuitstraling. Zou misschien iets meer lengte in de hals mogen. Merrie beschikt over een sterke bovenlijn. En heeft een goed ontwikkelde schoft-schouderpartij. Het beenwerk is droog en fijn. Achterbenen iets gehoekt. De hoeven zouden wat royaler kunnen. De stap is kwetsbaar. Ook als we haar merrie meer tijd geven, blijft ze wat moeite hebben met de regelmaat. In de draf toont ze heel veel buiging in het achterbeen. Zou het bij het voorbeen iets verder weg mogen zetten. Het totaalplaatje maakt dat de merrie opgenomen wordt in het stamboek en ster wordt verklaard met een tweede premie. The result of number 4. She is accepted in the stud book and declared star with a second premium. Dan de uitslag van catalogus nummer 5.
Een jeugdige merrie met veel allure, fraaie rasopdruk, sierlijke belijning. Merrie die evenredig gebouwd is en een goede romprichting heeft. Merrie die qua beenwerk iets minder gehoekt in het achterbeen zou mogen zijn. Ook zou het beenwerk iets droger mogen. De stap is voldoende ruim en sluit voldoende aan. De voorbeenstand zou ook iets correcter mogen. De draf is uit het boekje, opwaarts met veel balans, schakelend vermogen. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een eerste premie. Number 5 is accepted in the studbook and declared star with the first premium. Gefeliciteerd, hè?
De uitslag van catalogus nummer 6. We hadden even wat overlegtijd nodig. Mary nummer 6 zou wat rijker in rasuitstraling mogen zijn. Zou ook wat meer jeugd moeten uitstralen. De bouw is voldoende. Mary beschikt over voldoende droog beenwerk. De vorminstand zou iets correcter mogen. De stap die is, als ze wat over de rug loopt, voldoende ruim en voldoende takmatig. In draf waardeert deze Mary zich enorm op. Ze stroomt veel afdruk, goed gebruik van het achterbeen. En we hebben even moeten discussiëren, want het exterieur was eigenlijk niet sterwaardig, maar de draf maakt veel goed. En daarom wordt ze vandaag ster met een tweede premie. The result of number 6, she is declared star with a second premium.
Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 7. Een merrie die wat meer jeugd zou mogen uitstralen. Merrie beschikt over een edel hoofd. De halsrichting zou wat rastype betreft wat verticaler gericht mogen zijn. Merrie is wat strak op de lendenen, heeft veel lengte in het kruis. Merrie die zou wat opwaarts gebouwd mogen zijn. De stap die zou wat resoluter mogen, maar heeft voldoende tact en ruimte. In draf toont de merrie veel souplesse, veel goede balans, veel vouw in het achterbeen. Zou erbij nog iets meer mogen doortreden. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. The result of number 7, she is declared star with a second premium. Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 8. Een merrie met voldoende rasuitstraling
iets onderhals. Merrie die we in bouw graag sterker willen zien in de bovenlijn. Met name de aansluiting lendenen zouden we graag sterker zien. De bovenlijn kan ook meer bespierd zijn. Wat beenwerk betreft is de voorbeenstand wat hol en de achterbeenstand sabelbenig. Wel voldoende droog. De stap mist helaas tact. Draf toont de merrie een mooi voorbeengebruik. Mist daarbij wel wat ruggebruik. De kwaliteit beenwerk en de stap maken dat deze merrie vandaag helaas niet opgenomen kan worden. The result of number 8, she is not accepted in the stud book. Rustig, ervoor. Ervoor. Hij staat wel. Stop hoor. Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 9. Een merrie met nog veel jeugduitstraling. Merrie die correct gebouwd is, over correct beenwerk beschikt. De stap heeft voldoende tak, maar zou meer lichaamsgebruik en meer lengte mogen tonen. De draf is lichtvoetig.
heeft voldoende kracht, voldoende houding, zou meer schakelend vermogen mogen tonen. De merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. The result of number 9, she is declared star with a second premium. Super hoor. Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 10. Een merrie met een fraaie voorhand, veel behang, veel rasuitstraling. Merrie die lengte in haar lijf heeft, een lang kruis, heeft een schuine schouder die sterker in de bovenlijn zou mogen zijn. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap is ruim en mooi door het lichaam. In de draf toont de merrie een mooi gebruik van het voorbeen en bij de tweede ronde sloot het achterbeen ook beter aan. Voldoende balans in de bochten. De merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Number 10, she is accepted in the studbook and declared star with a second premium.
Mooi recht op de jury aan. Gewoon zelf stappen. Achter mij aan. Dan hierbij het keuringsresultaat van catalogus nummer 11. Mary met ruim voldoende rasuitstraling, edel hoofd, de halsrichting zou wat verticaler mogen. Mary die opvalt door haar hoogbenigheid en horizontale romprichting. Mary is lang gelijnd. Mary heeft voldoende droog beenwerk en correct gesteld beenwerk. De stap is actief en taktmatig. En in de draf heeft ze mooi gebruik van het voorbeen. Ze loopt iets van het achterbeen af. We zouden graag zien dat het achterbeen iets meer zou doortreden. Iets meer onder de massa gebracht zou worden. Zodat ze nog wat meer oprichting zou kunnen krijgen. Maar deze Mary wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. The result of number 11. She is accepted in the studbook and declared star with the second premium.
Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 12. Een merrie met een hele vriendelijke uitstraling. Merrie die ruim voldoende rasuitstraling heeft. Ze zou in de bouw wat opwaarts mogen zijn, wat meer voorbeenlengte mogen hebben. Er zit wel voldoende lengte in de bouw. Merrie die zou wat droger in het beenwerk mogen zijn. De stap is voldoende ruim. De draf zou ze meer oprichting mogen tonen en meer ruggebruik. De merrie wordt opgenomen in het stamboek. The result of number 12, she is accepted in the studbook, no premium. Rustig aan nog. Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 13. Een royaal ontwikkelde merrie, lang gelijnd. Merrie die wat rasuitstraling betreft een meer verticaal gerichte hals zou mogen hebben. Wel voldoende lengte, ook graag wat meer behang en de kleur zou wat zwarter mogen. Merrie die beschikt over voldoende droog beenwerk, voorbeen is iets hol gesteld. De merrie waardeert zich in beweging op. De stap is ruim en taktmatig. In draf toont ze veel tact en een goede buiging in het achterbeen. Mag nog iets meer doortreden. De merrie wordt sterverklaard met een tweede premie op basis van haar beweging. Number 13 is accepted in the studbook and declared star with the second premium.
Dan hierbij het resultaat voor merrie nummer 14. Een merrie die modern is, luxe uitstraalt, lang gelijnd is. Merrie met een lange schouder. Ruim voldoende rasuitstraling. Voldoende droog beenwerk en ook correct gesteld beenwerk. De stap heeft voldoende ruimte, zou meer buiging in de sprong mogen tonen en ook meer door het lichaam mogen. In de draf toont de merrie wel veel bravoer. Maar als je technisch kijkt, zou je toch nog willen dat ondanks de buiging in het achterbeen, dat het achterbeen nog wat meer onder de massa werd geplaatst. Ze blijft wat hoog in het kruis. Ze mag nog wat meer oprichting tonen. De merrie wordt ster verklaard en met een tweede premie. Number 14 is accepted in the stud book and declared star with a second premium.
Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 16. Merrie zeer royaal ontwikkeld. Merrie met ook veel voorkomen, veel rasuitstraling, edel hoofd, opvallend veel neklengte, ook een lange hals. Merrie die hoogbenig is en een goede romprichting heeft. Iets sterker zou mogen in het middenstukje. Het beenwerk, daar hebben we toch bemerking op de droogheid van met name de linkersprong. De stap is kwetsbaar. In de draf toont de merrie veel schakelend vermogen en een mooi voorbeengebruik. De merrie wordt opgenomen met een derde premie. En dat is omdat het beenwerk en de stap helaas niet toereikend zijn. Number 16 is accepted in the stud book and she gets a third premium. Hierbij het resultaat voor catalogus nummer 17. Merrie met ruim voldoende rasuitstraling, veel behang. De halsrichting zou wat verticaler mogen zijn. Merrie met een goede bovenlijn. Merrie die over voldoende kwaliteit beenwerk beschikt.
Een kleine bemerking op de droogheid van de rechtervoorknie. De stap die zou wat meer aan mogen sluiten. In draf toont de merrie voldoende techniek, maar ze zou meer gedragenheid mogen tonen. Ze loopt iets uit elkaar. De merrie wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. Number 17 is accepted in the studbook with a third premium. Ja, dames en heren, we gaan verder met de keuring, met het middagprogramma. We vervolgen de rubriek 3-jarige merries voor stamboekopname en eventueel sterverklaring. Nog 10 3-jarige merries te gaan. Daarna nog een 5-tal stermerries en een kroonmerrie. Oh. Hierbij het resultaat voor catalogus nummer 18. Een royaal ontwikkelde merrie, grootramig, lang gelijnd. Merrie die misschien een iets lang hoofd heeft en de hals zou iets verticaler mogen. Mooi zwart van kleur. Merrie heeft royale hoeven en beschikt over voldoende droog en correct gesteld beenwerk. De merrie zou in stap meer mogen aansluiten. Dan zien we graag iets resoluter, iets minder kwetsbaar. In draf toont ze voldoende gebruik van het achterbeen, mooi voorbeengebruik. De merrie wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. The result of number 18, she is accepted in the studbook and gets a third premium.
uitslag van catalogus nummer 19. Een zeer rastypische merrie met een edel hoofd, een fraaie halsvorm, veel neklengte. Dat maakt ook dat hij een lichte hoofd-halsverbinding heeft. Merrie die evenredig gebouwd is, beschikt over droog beenwerk en royale hoeven. Voorben is iets hol. De stap is ruim, sluit goed aan en veel lichaamsgebruik. In draf een hele goede beentechniek, krachtig achterbeengebruik. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een eerste premie. The result of number 19. She is accepted in the stud book and declared star with the first premium. Stap hem aan. Oh. De uitslag van catalogus nummer 20. Een merrie die voldoende ontwikkeld is, die wat meer expressie in haar hoofd zou mogen hebben. Merrie die een voldoende sterke bovenlijn heeft, maar het kruis is erg hellend. Beenwerk is correct gesteld, royale hoeven, voldoende droog. In de stap zouden we, eigenlijk in beweging zouden we graag zien dat, ja, ik denk dat ze nog meer aan kracht moet winnen. In de stap, die is kwetsbaar, die zou zuiverder mogen zijn. En in de draf
heeft ze veel ruimte laten zien, maar zou daarbij ook het achterbeen krachtiger onder de massa mogen plaatsen. De merrie wordt opgenomen in het stamboek. Number 20 is accepted in the studbook, no premium. Dan hierbij het resultaat van catalogus nummer 21. Een merrie die opvalt door een heel edel hoofd met een mooi oog, voldoende behang, of ruim voldoende behang en een mooie zwarte kleur. De merrie is wat naar voren gebouwd, beschikt over een schuine schouder, is iets bol in de knieën voor, verder wel voldoende droogbeenwerk. In beweging missen kracht. In stappen zou ze actiever mogen stappen, meer buiging in de sprong mogen tonen, meer door het lichaam mogen stappen. En in draf blijft ze wat op de voorhand, we missen wat oprichting en ze zou het voorbeen verder weg mogen zetten. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek. The result of number 21, she is accepted in the studbook, no premium.
terug. Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 22. Een merrie die wat rijker in de rasuitstraling zou mogen zijn. Het hoofd zou wat meer expressie mogen hebben en de halsrichting wat verticaler. Merrie die een schuine schouder heeft, sterker in het middenstuk zou mogen zijn. Ook de kruislengtes zouden we graag wat royaler zien. De voorbeenstand kan iets correcter. Verder is het beenmerk voldoende droog. De stap is ruim en met veel lichaamsgebruik. In draf heeft de merrie voldoende kracht, maar zou ze meer ruggebruik mogen tonen, meer gedragenheid mogen tonen. De merrie wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. The result of number 22, she is accepted in the studbook with a third premium. Losjes en lopen, zelf lopen. Lopen. Doorlopen. Lopen. Zo ja. Nou doorlopen. Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 24.
Merrie die in rasuitstraling wat meer expressie in het hoofd zou mogen hebben. En ook wat meer neklengte zou mogen hebben. Merrie die beschikt over een bouw met een goede bovenlijn. Voor het mooie zou ze wat opwaartser gebouwd mogen zijn. Het kruis is lang, wel hellend. Merrie heeft goede kwaliteit beenwerk, royale hoeven, goede standen en droog. De stap heeft veel lichaamsgebruik, sluit mooi aan. Draf toont zijn krachtig achterbeen. Zou bij het voorbeen iets meer mogen uitleggen en iets meer oprichting mogen tonen. De merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Number 24 is accepted in the stud book and declared star with a second premium. De uitslag van catalogus nummer 25. Een merrie met ruim voldoende rasuitstraling. Merrie die evenredig gebouwd is. Wat een hellend kruis heeft. Iets hol is in het voorbeen, wel voldoende kwaliteit. De stap is ruim en takmatig, maar mag actiever. In draf toont ze een goede beentechniek. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Number 25 is accepted in the stud book and declared star with a second premium.
Is je arm er nog aan? Een rastypische merrie, misschien iets lang in het hoofd, maar vriendelijke uitstraling, veel behang. Merrie beschikt over een lange schuine schouder, een sterke bovenlijn, kruis wat minder hellend mogen. Wat beenwerk betreft zouden we graag iets minder week gecoacht zien. Ook de stand van het linker voorbeen zou iets correcter mogen. De stap is ruim, zet het voorbeen mooi weg. En de draf is voldoende opwaarts met veel go. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Number 26 is accepted in the studbook and declared star with the second premium. Nou op. Dubbel. Goed in de hoeken terugzetten.
Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 27. Een merrie met jeugduitstraling en ook veel rasuitstraling, edelhoofd en mooie zwarte kleur. Merrie beschikt over een royale schouderpartij, heeft een goede bovenlijn. Het beenwerk is droog, het achterbeen is iets sabelbenig. De stap is afgepast, wel actief, zou meer lengte mogen tonen dus. Ze draaft met veel tred, wel in een hoog ritme. De merrie die, heeft veel over in het exterieur en wordt sterverklaard met een tweede premie. Number 27 is accepted in the stud book and declared star with a second premium. Dat is goed. Dat is goed. Top hoor. Even doorstappen. Doorstappen. Oma. Oma. Even stappen, doorstappen. Dat kan niet op. Oh ja. Goed zo. Dat is het. En we sluiten af met catalogus nummer 28, een hele mooie eerste premie stermerrie. Een hele jeugdige merrie, lang gelijnd, mag nog wat aan bespiering winnen. Merrie met veel rasuitstraling, beschikt over keihard beenwerk en ook correct gesteld beenwerk. De stap is wat weifelend, maar als ze de rug wat loslaat, dan toont ze veel veer. De draf is heel makkelijk, lichtvoetig en opwaarts. En het resultaat heb ik al aangegeven. Gefeliciteerd. Number 28 is accepted in the stud book and declared star with the first premium.
Dan hierbij de uitslag van nummer 29. Een merrie met veel formaat en veel statuur. Een hele fraaie voorhand. Merrie die royaal ontwikkeld is, grootramig. Een horizontale romprichting heeft. Zou misschien iets sterker mogen in de lendenen en het kruis zou wat minder hellend mogen. De stap die is goed, zou meer buiging in de sprong mogen tonen. Ze draaft met veel actie, ook in een hoog ritme. Zou daarbij iets meer mogen doortreden. De merrie krijgt met name vanwege haar fraaie exterieur een uitnodiging voor de tweede bezichtiging. Number 29 is invited for the second inspection today, mainly because of her exterior conformation and breed expression. De uitslag van catalogus nummer 30. Een merrie met veel rasuitstraling, edel hoofd, veel behang, mooi zwart van kleur. Merrie met ook een sierlijke belijning. Ze zou in het geheel wat meer jeugd mogen uitstralen. De bouw heeft een voldoende gesloten bovenlijn.
zou iets meer beenlengte mogen hebben. Ook de broekspier zouden we graag wat langer zien doorlopen. De stap hebben we lang naar gekeken, maar die zou meer aan mogen sluiten en meer lossigheid mogen tonen. De draf heeft een hoog ritme, zou meer ruggebruik mogen tonen, voldoende techniek in de benen. Deze merrie wordt niet uitgenodigd, maar een hele mooie stermerrie. Dankjewel voor de presentatie. Number 30 is not invited to a second viewing today, but is a very nice star mare. Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 31. Een merrie die nog veel jeugd uitstraalt. Die misschien nog wat rijker bespierd zou mogen zijn. Moderne opdruk heeft. Merrie die beschikt over droog beenwerk. De stap zouden we graag meer lengte zien.
De draf heeft een mooi gebruik van het voorbeen, iets in een hoog ritme. Deze merrie krijgt geen uitnodiging, daar is de stap helaas niet toereikend voor. Bedankt voor de presentatie. Number 31 is not invited for a second viewing. The walk was not sufficient. A nice star mare. Goed hoor. Rustig aan. Zelf laten lopen, Jeroen. Oh, best hard. Goed hoor, Jeroen. Catalogus nummer 32. Merrie met ruim voldoende rasuitstraling. Merrie die een goede bovenlijn heeft, iets opwaarts gebouwd zou mogen zijn. Ook zou de broekspier wat verder door mogen lopen. De stap is resoluut en voldoende ruim. Draf toont ze voldoende kracht, maar zou ze meer oprichting mogen tonen. De merrie wordt helaas niet uitgenodigd voor een tweede bezichtiging, maar wel bedankt voor deze presentatie. Number 32 is not invited for a second inspection today.
Catalogus nummer 33 verlaat helaas de baan omdat ze niet regelmatig was in draf. Een hele rassige merrie die een erg rijke hals heeft. Merrie die voldoende gesloten bovenlijn heeft. Iets opwaarts gebouwd mag zijn. Voldoende kwaliteit beenwerk heeft. Ruimte stapt, maar helaas de draf vandaag niet regelmatig. Waardoor we de beoordeling hierbij hebben moeten laten. Wordt dus niet uitgenodigd voor een tweede beoordeling. English. Number 33 is a star mare. She was not regular in trot, and that's why we asked her to leave the arena. She is not invited for a second viewing today. Ja, het is op mijn eigen benen. Het begint op mijn vader te lijken. Nee. Nummer 34, een hele mooie afsluiting van deze keuring. Kroonmerrie Sanne TT. Merrie, een imposante merrie met veel rasuitstraling. Merrie die ook met veel allure door de baan gaat. Goede bovenlijn heeft, correcte beenstanden, droog beenwerk. Stapt ruim en takmatig. Draaft opwaarts met veel veer en ruimte. Dus we nodigen de merrie graag uit voor een tweede bezichtiging vandaag. Number 34 is invited for a second inspection today. Ja, beste kijkers en aanwezig publiek hier. We gaan verder met de tweede beoordeling van vandaag van de eerste premiemerries. We beginnen met de driejarigen. En we beginnen met nummer 3, Doet het T van Sessing. Alwinkel Liekle, fokker-eigenaar MMP Tank in Vragender, stokmaat 1,64. We start with the second inspection of the 6 first premium mares of today. And we start with the 3-year-old mares. And the first one is number 3, Doet het T van Sessing.
Dames en heren, bij de tweede beoordeling beoordelen we volgens de richtlijn van kroonverklaring. En bij de richtlijn van kroonverklaring gaat het erom dat we zowel exterieur als beweging los van elkaar beoordelen. En beide moeten nu aan nog hogere eisen voldoen. Voor het exterieur moet gemiddeld een 7,5 worden gehaald, dus voor rasbouw en beenwerk. En ook voor beweging moet gemiddeld een 7,5 worden gehaald, tenzij er een test aanwezig is, maar dat is bij de 3-jarige paarden vaak nog niet het geval. Nummer 3 is een exterieurmatig een hele fraaie merrie. Voor voorlopige kroonverklaring komt ze helaas tekort in beweging vandaag. Dus ze wordt niet gepromoveerd, maar wel een hele fijne eerste premie sterrenmerrie met een heel fraai exterieur. Number 3, she is not professional crown today. De uitslag van catalogus nummer 5. Een merrie met veel rasuitstraling, zeer correct gebouwd. Merrie die ook nog veel jeugd uitstraalt. Merrie die voldoende stapt, maar met name uitblinkt in draf. En eigenlijk evenaarde ze de prestatie van vanochtend minimaal. Toen hadden we een 9 op haar draf gegeven en dat zouden we nu weer geven. En we maken dan ook met veel genoegen deze merrie voorlopig kroon. Number 5 is declared preliminary crown.
Nummer 19, de tweede beoordeling. Merrie met veel rasuitstraling, ook veel jeugd. Merrie die correct gebouwd is. Merrie die ook nu in de beweging weer een goede prestatie liet zien. De stap is voldoende ruim en takmatig. In draf mooi opwaarts, krachtig achterbeengebruik. Ook deze merrie wordt voorlopig kroon. Number 19 is declared preliminary crown. Stap even door. Catalogus nummer 28. Past heel goed bij de twee voorgaande driejarigen. Ook een jeugdige merrie. Veel rasuitstraling, correct gebouwd. Merrie die nu zelfs een stukje beter stapt dan vanochtend. Ook in draf weer een goede prestatie neerzetten. Dus ook deze merrie wordt voorlopig kroon. Number 28 is declared preliminary crown.
Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 29. Een merrie met een zeer fraai exterieur. Ik heb net al aangegeven dat voor kroonverklaring zowel het exterieur aan hoge eisen moet voldoen als ook de beweging. En helaas komt deze merrie wat beweging betreft vandaag niet in aanmerking voor voorlopig kroon. Exterieur excellent. Beweging misschien in de toekomst in een test dat ze daarmee, als ze daar voldoende punten mee scoort, nog een keer een poging kan doen. Dankjewel voor de presentatie. Number 29 is not declared provisional crown. The movement were not sufficient. Rustig. Oma. Oma, Edwin. Ja, en dan catalogus nummer 34, Sanne TT. Een merrie die met zoveel overtuiging de baan in komt. En zowel in stap als in draf heel veel veer laat zien. Merrie die uitblinkt op alle vlakken. Ook al 2 goede testresultaten heeft van 80 punten. Dus met heel veel genoegen wordt deze merrie vandaag model verklaard. Gefeliciteerd. This mare is declared model today. Graag een ereronde. Oma, klaar. Stop. Ja, beste mensen, met deze gigantisch mooie modelmerrie besluiten we de keuring vandaag hier op de Nieuwe Heuvel. We hebben prachtig weer gehad. Fijn dat de eigenaren allemaal aanwezig waren. We hopen dat jullie thuis ook hebben genoten. Dat hebben wij wel. Of niet, Wil? Dankjewel. Bedankt hier voor de goede verzorging. En we hebben een volle week. Bedankt Ingrid Truijens voor de foto's. Bedankt Adriaan Meindesma voor het filmen. We hebben een drukke week. Morgen is de locatiekeuring bij Stal Eppinga en Stal Sipma. We vragen de eerste premiemerries nog eventjes naar het bruggetje te komen. Om daar op de foto te komen. Dat zijn 6 eerste premiemerries. Nogmaals hartelijk dank en graag tot morgen of een andere keer. Ladies and gentlemen, this was the end of the inspection at location at the Nieuwe Heuvel Stables. Thank you for watching. We hope to see you again. Tomorrow the inspection at location at Stal Sipma and Stal Eppinga. Thank you.